Goed nieuws voor de Zeeuwse huisartsen. Ze krijgen zaterdag al een coronavaccinatie. Alle 270 uitgenodigde huisartsen in Zeeland kunnen zaterdag bij het ADRZ in Goes om een prik, dagen eerder dan gepland. De huisartsen hadden daar zelf nadrukkelijk om gevraagd omdat ze veel zieke personen in hun praktijk krijgen. Huisartsassistenten die moeten nog wel even wachten op een vaccinatie. En daarnaast krijgen ook honderden kwetsbare ouderen in de provincie al een vaccinatie. Vanaf volgende week woensdag gebeurt dat bij verschillende locaties. Van Zorgzaam in Zeeuws-Vlaanderen en ook bij locatie De Wieke in Zierikzee van Eilandzorg. Beide organisaties zeggen vroeg te zijn begonnen met de voorbereidingen en dat ze er daarom nu op tijd bij zijn.